Kijk eens zo. Deze iedereen het zo jullie doen maar die telefoon is gaat lekker is voor jullie. Wat doen man? Zie jij. Ai. Waarom man? Ja, dat is haha. Ahoy, wat vandaan? Gaat eens aan mijn mij vandaan? Als Pablo Histo, toen met dan niet pisto. Zij kan me zeggen, dat is zo ze plicht komt te rip. Jullie wat we uit, jullie kan heel tijd komen uit. Ahoy, Osse si pangi, voor jullie spangie. Jullie wat we uit, jullie kan heel tijd komen uit. Osse si pangi, voor jullie spangie. Jullie wat we uit, jullie kan heel tijd komen uit. Die kan voice aan as aan roep dis het afraan van Pablo wat en ik kan van mijn husband by die party as kan krijgen afraan van Lisa ik wat en ik kan doen dat man yo doen dat man Nou voelen lekker klap je handen dan nou is getutut yo. Is getutut ai Ai. Itu mat Nafsu man. ahoy di man pakanan andi man yo ahoy di man pakanan andi man yo siempre me canas ni no quieren ni lo que tú ni Madrid si estás macamos a lo que pues va por tu besani ay yo Tani panes sudah panani. ay yo ay Panani. ay Iza di si biara man biara orang ulat Izat ay pasta up pranga up kaiba mak neslata ba orang pasta up yo pranga up yo kaiba mak neslata ba orang yo fiesta sasani Coffee but I coffee. Este sasasi by the party hatos rio. O sasugi by the party hatos rio. Ayan na ni prangya mochi uknawi. O sasugi prangya kase da box beer. o sasani hari estes o sazi ayana jai ayan Nana is Nana